Eindelijk is hier het lang verwachte Viaans vaccin. Een blond biertje van 8%. Licht bitter en wat citrustoetsen proef je erin. Bewaar hem bij een temperatuur van 8 graden en vergeet vooral de bijsluiter niet te lezen. Wat zijn de bijwerkingen? Nou, de volgende ochtend kan het wel eens hoofdpijn worden. Hoe zeker is het dat dit vaccin werkt? Het helpt gegarandeerd niet tegen het virus. Hoe groot is de bereidheid, denkt u, om dit vaccin te nemen? Ik denk dat heel veel mensen het wel een ludieke manier vinden om om te gaan met deze coronacrisis. Het biertje is natuurlijk een knipoog naar het vaccin tegen het coronavirus. De eigenaar van Eetcafé De Rooie Reiger hoopt met zijn actie op wat extra inkomsten, nu de deuren dicht zijn. Maar dat is iets, we moeten een beetje een ludieke manier vinden om ook nog wat centjes te verdienen in deze tijd. We hebben gelukkig wel afhalen en bezorgen, dat soort dingetjes van diner. Daardoor hebben we nog wel wat omzet, zeg maar. Maar ja, dat is niet, daar kunnen we niet van betalen. En dus kan Herman niet wachten tot Nederland is geprikt met het echte vaccin. Ziet er al goed uit. Hè? Zodat hij gauw weer gasten kan ontvangen. Proost.